Niet zelf uit de duinen. Wie doet dat dan? De zandkabouters. Zandkabouters? Dat verzin je. Sst, je maakt het hele sprookjesbos nog wakker. Hij woont daar verderop, in een heel mooi zandkasteel. Maar jij droomt toch wel eens? Ja, natuurlijk. Meestal van taart. Oh, en soms heb ik 's ochtends nog een zandkool in mijn ogen. Ik ook. Nou, al die mooie dromen komen van hem. Van Klaas Vaak. Maar ik snap niet hoe zandkabouters al dat zand uit de duinen kunnen halen. Kabouters zijn toch heel klein? Zand, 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 zand. Dit is het ontstaan, zo gaat het elke nacht. Hier werken zandkabouters met een heleboel geduld. Ze graven af en aan, en zo wordt met die vracht de ene na de andere jutezak met zand gevuld. Zo gaat dan het zand, al lijkt het nog zoveel. Langs alle zandkabouters in een hele lange rij. Van hand tot hand tot hand, zo naar het zandkasteel. Met iedere kabouter komt dat steeds iets dichterbij. In de nacht, als een ieder ligt te slapen. Gebeurt er hier van alles, waar de wereld niets van weet. In de nacht, ligt een ieder in zijn bedje. Maar werken in de duinen, zandkabouters bij de vleet. Dat gaat met man en macht, tot alles is volbracht. Omdat hij erop wacht, in de nacht. Een kruiwagen parkeren, ja, zandzakken sorteren. Heel goed, Coral. Oh nee, hoe deed ik het nou weer verkeerd? Nee, ik zeg juist dat het heel goed gaat. Als jij de rest van de toet zo doet, ben je zo meteen eindelijk hoofdzandkabouter. Ik schrik met een kaboutermutsje. Zag. Ik ben gewoon zo zenuwachtig. Ik ben al zo vaak gezakt. Ach, maak je geen zorgen. Zand. Nacht verloopt volgens hetzelfde ritueel. Dan komt het lange touw, zo hijsen wij het naar de allerhoogste toren van het grote zandkasteel. In de nacht, als een ieder ligt te slapen, beginnen wij met werken in de donker uit het zicht. In de nacht, ligt een ieder in zijn bedje, maar brandt er in dit zandkasteel nog overal het licht. Dit keer gedaan. Goed. Wat? Ja, heel goed zelfs. Cum laude. Geen enkele fout. Korrel. Korrel, je bent geslaagd. De muts.
De muts! De muts! De muts! De muts! Bij deze benoem ik jou tot de hoofde zandkabouter! Ik ga het iedereen vertellen. Hey, wacht jij eens even. Oké. Waarop? Ik heb je nodig. Korrel, je weet wat je te doen staat. Je bent nu hoofdzandkabouter. Oké. Ik moet aan het werk. Tot zo. Zand is klaar. En de lege zak is nou jouw taak. Jij weet toch wel hoe of wat? Ja, dit, tuurlijk. Oh, gelukkig. Ik heb helemaal geen tijd om het uit te leggen. Ik moet aan het werk. Ja, komt goed, meneer Vaak. Ik vertrouw je. Ja! Wat moet ik hier nou mee? Oh, en ik had het kunnen weten. Het stond allemaal op de laatste bladzijde van het leerboek. Maar daar heb ik chocolademelk overheen geknoeid. Het raam. Jongens, kijk mijn muts, ik ben geslaagd. In de nacht, dan vlieg ik over de wereld. En blaas ik al mijn slaapzand over alle kindjes heen. Mijn taak is pas volbracht. Als iemand slaapt en lacht, dan fluister ik slaapzacht in de nacht, in de nacht. Nu maar komen, want Klaas Vaak, die brengt je naar dromenland, waar wat je maar wil op je wacht. Ik geef je je dromen vannacht. Slaap zacht, slaap zacht. Mijn taak is pas volbracht. Als iemand slaapt en lacht, dan fluister ik slaapzacht in de nacht. Ziek, ik heb koekjes. Hè? Grootmoeder, is er iets? Liefje, je oren. Wat is er met mijn oren? Wat heb jij grote oren? Ah! Maar dat zijn wolvenoren. Wat een vreemde droom was dat, zeg. Alles door elkaar, het is de wereld op zijn kop. Kinderen horen fijn te dromen. Ik weet niet of ik die droom van Hans en Gietje nog wakel.
Lolletje. Daar is het snoephuisje. Oh, ik ruik de lollies, spekjes en chocola. Ik begin bij de pannenkoeken. Ik ben de chocola. Knibbel, krabbel, knuisje. Wie krabbelt er aan mijn groentehuisje? Groentehuisje? Hebben jullie zin in een gezonde groenteschotel? Met witlof en spruitjes. Ebbel, spruitjes. Oh, ik kan hier niet langer meer naar kijken, zeg. Oh, die dromen zijn lelijk. Nou, wat betreft de schijf van werf lijkt mij dat helemaal geen probleem. Nee! Hoe komen die kinderen nou aan die rare dromen? Stuiterde bal. En kijk dan eens hoe vlug. Stuiterde bal. Ook weer naar je terug. Kijk. Dat toverzand ziet er toch gewoon prima uit. In één woord hartstikke mooi. Als ik die kinderen maar niet weer van die rare dromen bezorg. Ach, wel nee, komt helemaal goed. Maar als het misgaat, wat dan? Ik strooi, ik zing, ik tover. Oh, maar straks blijft er niks over van de mooie dromen van Klaas Vaak. Van de mooie dromen van Klaas Vaak. Ik ben moe, Hans. Ik ook, maar ik wil niet slapen. Ik ben zo bang dat ik dat vieze groentehuisje dan weer zie. Met die gezonde groentehek zeker. Ik heb een idee. We slapen om beurten. En als we zien dat de ander gek droomt, maken we die meteen weer wakker. Ja. Maar wie slaapt er als eerst? Slaap jij maar. En jij blijft op? Kun je dat wel? Ja, slaap lekker. Kun je dat wel? Natuurlijk kan ik opblijven. Wie kan dat nou niet? Nee, ik lust helemaal geen spruitjes. Nee, geen broccoli. Maar hoe kan dat nou toch weer? Ik heb nog helemaal niks gedaan. Wat zie ik daar? Zwart zand? Oehoe, ik heb wat gevonden. Zwart zand. Zweetzolen, zwart zand? Ja. Pikzwart. Ach, het leek wel potgrond. Wat doet dat dan precies? Oh, ik heb geen idee. Er zit dus maar één ding op. Zelf proberen. Oh ja. Weet je wat? Zing mijn slaapliedje. Ja, natuurlijk. Slaap zacht, kom laat de nacht nu maar komen. Nee. Kom laat de slaap maar komen, want Klaas Vaak, die brengt je naar droomland. Oh, ik verlang zo naar droomland. Ach, ik zing het zelf wel. Kom laat de slaap nu maar komen, want Klaas Vaak, die brengt je naar dromenland. Ja, hij slaapt. De nacht voorbij, zo druk bezet. Het werk is voor vannacht alweer gedaan. Zo heerlijk in mijn eigen zandkasteeltje. Mijn eigen fijne huisje, mijn juweeltje. Oh nee, mijn zandkasteel kan in. Rustig!
Er is niks aan de hand met je zandkasteel. Het was maar een droom. Dit is dus heel duidelijk het probleem. We hebben de boosdoener gevonden. En nu kunnen wij een oplossing gaan zoeken. Heb jij nog van dat zwarte zand? Er zit nog een beetje tussen. Oh, ja. Oh, dat is genoeg. Kijk, dan pakken we deze erbij. Ja? En dan gaan we eens kijken. En zie je wat? Er zitten een paar van mijn zandkorreltjes tussen dat zwarte zand. Van jou betoverde zand? Ja, ik herken het meteen. Krijg nou borstveren. Maar hoe komt iemand nou aan jouw toverzand? Ja, daar moeten wij een antwoord op zien te vinden. Je lijkt wel geen... Meneer Vaak, mag u alstublieft even storen? Wat is er aan de hand? De zandzakken zijn op. Wilt u alstublieft even meekomen? Ja, natuurlijk, Stuif. Dus de dag die moet gevierd, met mezelf als middelpunt. Ben geslaagd, dit is geweldig, ben nog nooit zo blij geweest. Dus is het kasteel versierd, want vanavond vier ik feest. Maar alleen die lege zakken, weet niet wat ik daarmee moet. Smijt ze dus maar door het raam, en dat gaat al weken goed. Welkom op het feest van Korok, iedereen die kreeg een kaart. Wennen dat dit sneller kan. Oké, daar gaat ie. Welkom op het feest van Korok. Iedereen die kreeg een kaart. Kom op, juich en zing. Kom op, dans en spring en eet een stukje taart. Welkom op het feest van Korok. Hij heeft iedereen gevraagd. Wie is zijn feestje mee? Er is fris en thee, want Hey, kijk eens aan, wat leuk. Komen jullie mee feesten? De zandzakken zijn op. Oh, oké. Nee, dat is niet oké. Normaal gesproken liggen er iedere avond schone zandzakken, maar nu is er dus geen zandzak te vinden. Ja, wat doe jij met die lege zandzakken? Nou, ik wist dat het mis zou gaan. Het stond allemaal op de laatste bladzijde. Welke laatste bladzijde? Van het leerboek. Ja, ik was een avond laat nog aan het studeren en toen ben ik... blijkbaar in slaap gesukkeld. En toen is er zo een hele mok chocolademelk overheen gegaan. En ik heb nooit kunnen lezen wat erop stond. Maar veel belangrijker nog. Waar zijn die lege zandzakken? Oh, kom maar mee. Hier is het. Ja, ik weet dus niet zo heel goed wat ik moet doen, hè. Dus iedere avond gooi ik hier door dit raam de lege zandzak naar buiten. Naar buiten? Ja. Dus als ik het goed begrijp, dan ligt er onder dit raam een hele berg met lege zandzakken. Ja, nou als je het zo bekijkt wel, ja. Ja, dan ligt er nog één. Nee, maar dat kan helemaal niet. Die zakken die lopen toch niet uit zichzelf weg. Hoe kan dat nou? Waar zijn ze dan gebleven? Iemand steelt ze. Omdat er altijd nog wel een restje betoverd slaapzand in blijft zitten. Dus zo komen die korreltjes van mijn slaapzand tussen dat zwarte zand terecht. Oh, ik ga meteen die laatste zandzak halen. Nee, maar als ik dat niet doe, dan wordt die ook gejat. Laat liggen. We moeten weten wie ze steelt. Oké. Oeh. Laat mij maar. Thank you.
Roxana! Roxana! Zo! Nachtschade. Wat dacht je? Ik neem lekker de tijd. Je kan die zandzakken natuurlijk ook zelf gaan halen, Roxana. Dat had gekund, ja. Maar dat is niet meer nodig. Volgens mij hebben we genoeg. Genoeg? Waarvoor? Hiervoor. Oh, zand. En ik moest net zo nodig. Niet blassen. Maar het is zand. Ja, zwart zand, ja. Genoeg zwart zand. Om alle kinderen van de wereld voor altijd gek te laten dromen. Wat een plan. Want alle kinderen van de wereld zullen denken dat ze die nare dromen cadeau krijgen. Van Klaas Vaak. Nog even en Klaas Vaak is beetgenomen. Nog even en de nacht is Klaas Vaak vrij. Nog even en geen kind dat nog wil dromen. Van mij. Van mij. Nog even en dan hebben wij ons wapen. Nog even en zijn dromen zijn voorbij. Nog even en geen kind dat nog wil slapen. Nog even en dat zandkasteel is van mij. Van mij. Van mij. Zou iemand alle kinderen van de hele wereld gek willen laten dromen? Omdat het een verschrikkelijk mens is. En ze woont in een vochtige grot. Vol schimmel. Ze is zelf ook helemaal beschimmeld. En ze heeft het boek der duistere magie. Oh nee. Oh ja. Weg mijn mooie dromen. Ze zullen nooit meer komen. Die mooie, fijne dromen van Klaas Vaak. Wat ga je doen? Met mijn spullen pakken. Ik ga weg. Weg? Ja. Ja, ze heeft nu genoeg zand om alle kinderen van de hele wereld voor altijd gek te laten dromen, dankzij mij. Klaas Vaak, geef me dit op. Ja, het heeft toch geen nut? Je probeert het niet eens. Kijk eens naar alles wat je hebt opgebouwd. Zit het even tegen en zie je nergens licht in storm en wind en regen, toch een lach op je gezicht. Geen plekje om te schuilen, dus volg gewoon je spoor, al zou je liever huilen. Ga door! Ga door. Ach, hoe wat kan ik nou nog? Geen gejengel, geen gedoe. Pak er aan. Ja toch, oehoe. Hoog omhoog. En tand om tand. Zet je hakken in het zand. Geen gezanik, geen gezeur. Kies partij, ken je deur.
partij, beken je kleur. Hou je grote droom in stand. Zet je hakken in het zand. Geen gejijk of geen gedoe. Achteraan het toedeloe. Hoog omhoog en dan komt dan. Zet je hakken in het zand. Geen gezaan, geen gescheur. Kies partij, beken je kleur. Hou je grote droom in stand. Zet je hakken in het zand. Geen gejengel, geen gedoe. Achteraan en toedeloe. Oké. Maar wat weten we dan allemaal over die Noxana? Oh, ze woont in een grot in het Sprookjesbos. Dat is het! Het Sprookjesbos! Hoe bedoel je, dat is het? De kinderen van het Sprookjesbos. Die kunnen mij vast veel meer vertellen over die Noxana en hoe ik haar kan verslaan. Geen gejengel, geen gedoe. Kom op! Zeg, korrel. Wie past er dan op het zandkasteel? Ja, dat is... Oh, ik! Oh, maar ik ben kapot. Ik kan niet meer. Ik heb al bijna een week niet meer geslapen. Klaas vaak is behoorlijk in de war. Hallo, mijn naam is Klaas. Klaas Vaak, aangenaam. Klaas Vaak! Bent u de Klaas Vaak die mij de gekste droom in jaren heeft gegeven? Klaas Vaak! Nee. Ik bezorg de kinderen mooie dromen. Maar mijn dromen zijn helemaal niet mooi. Iemand probeert mij in een kwaad maanlicht te zetten. Wie dan? Een heks. Hoe heet ze? Ze heet Noxana. En ze heeft een kat bij zich. En die heet Nachtschade. Oh, die ken ik. Ze woont niet in dit deel van het Sprookjesbos. Nee, ze woont in het donkere deel. En ze heeft een heel lekker huisje. Met koek, lollies, smeekjes, chocola. Nee, hij bedoelt een andere heks. Die enge. In het donkere deel van het bos. Waar amper iets groeit, waar amper iets bloeit. Leeft een dame zo sluw als een vos. Zo vals als een slang. Zo glad als een tovert het liefst in de nacht en heeft dan constant een staf bij de hand. In die toverstaf zit al haar kracht, dus breekt u die staf, bent u van haar hand. Ik moet haar staf breken. Ja, dat is alles wat ik weet. Maar dat is al meer dan genoeg. Ach, ontzettend bedankt. Oehoe, op naar Noxana. Noxana. Klaas. Eindelijk. Kwam je me weer een mooie droom bezorgen? Jij verdient helemaal geen mooie droom. Jij verpest mijn mooie dromen. Jouw mooie dromen? Een dromensteler, dat is wat jij bent. Een ordinaire dromendief. Waar heb jij het over? Weet je dat niet meer? Was er een
Even ergens anders doen, zeg. Dat is hartstikke vies. Ik sta hier ook nog een stikken... Heb jij misschien zin in iets lekkers? Oh, wat dacht je van een lekker muisje, hè? Nee. Ik kan me niet bewegen. Ik ook niet. Ik kan niks meer. Dachten jullie nou echt dat een oude uil en een zootje zandkabouters partij waren voor een heks? Hou hiermee op. Hoe laat ze gaan, Oksana? Je hebt mij toch al? Doe met mij wat je wil, maar laat hen vrij. Geen haar op mijn hoofd, Klaas Vaak. Ik maak een einde aan jou, je uil en al die smerige zandkabouters van je. Dan weet ik in ieder geval zeker dat ik geen verrassingen tegenkom als ik in jouw zandkasteel ga wonen vanavond. Wat? Korrel! Ja? Wat doet ze? Ik zoek een goede spreuk om jullie allemaal te laten verdwijnen. Ze zoekt een goede spreuk om jullie allemaal te laten verdwijnen. Zing je slaapliedje. Slaap zacht, kom laat de slaap nu maar komen, want Klaas Vaak, die brengt je naar dromenland, waar wat je maar wil op je wacht. Ik vertrouw jou voor geen cent, Klaas Vaak. Sterker nog, ik ga jou nu slaap zacht, slaap. Zacht. Oh, mee op. Ik zie je gapen, je bent al moe. Stop ermee. Ik geef je je dromen vannacht. Slaap zacht, slaap zacht. En nu wegwezen. Volg mij. Oh, Korrel, we kunnen ons allemaal niet bewegen. Jij hebt de staf, Korrel. De staf! Ja? Zeg eens, spreuk! Ja, wie een kuil graaft voor een ander, valt er zelf nee een toverspreuk. Kijk in het boek van Noxana. Boek? Wacht even, ik weet niet zeker of ik iets kan... Zie je iets? Ja, wacht. Absisto termino... Dat is hem! Oh, weg met die stil. Hallo! Kan iemand mij even helpen?
Zo snel mogelijk weg hier. Oh, de staf. Daar gaat hij dan. 1, 2. Go! Oh, zandstorm! Zandstorm? Zandstorm! De wereld en ga ik met Oho op bezoek bij iedereen. In de nacht, in het licht van manensterren, blaas ik al mijn slaapzand over alle kindjes heen. Mijn taak is pas volbracht als iemand slaapt en lacht. Dan fluister ik slaapzacht in de nacht. In de nacht. Droom je wel, of droom je niet? Is het waar wat je ziet?